Dit voorjaar gaan mijn collega Maarten en ik op ontdekkingstocht langs de mooiste wijndomeinen van Limburg. Wij starten met onze eerste route in de omgeving van Maastricht. En we starten onze wijnfietsroute bij Château Neerkamp. We staan hier inderdaad in de wijngaard waar we vanaf volgende week weer de wijnstok hebben staan. We hadden hier altijd Pinot Noir staan, maar we gaan hier Sauvignon Gris van Stand Beurskes aanplanten, dus samen met Sint Martinus. En ja, wij vinden gewoon lokale wijn het heel erg belangrijk. Dat zit inderdaad bij het lunch en bij het dineren. We zijn vorig jaar eigenlijk bij de L'Auberge de Neerkamp overgestapt van alle wijnen uit alle regio's, naar 80% moet direct hier uit de omgeving komen. Dus dat is ofwel de Apostelhoeve natuurlijk, Hoeve Nekum. Eigenlijk alle wijngaarden die hier in de nabijheid liggen, serveren we graag. En liefst duurzaam en biologisch. De tweede stop op onze route is het oudste commerciële wijnbedrijf van Nederland en het bekendste wijnbedrijf van Maastricht, de Apostelhoeve. Robin, toen jouw opa hier heel wat jaren geleden begon met het aanplanten van wijnranken, werd hij een beetje raar aangekeken. Maar inmiddels zijn de mensen allemaal heel erg positief over de wijnen van de Apostelhoeve, toch? Ja, al redelijk wat jaren. En we hebben redelijk wat trouwe fans door de jaren heen opgebouwd. Klopt inderdaad, die in de beginjaren inderdaad een beetje raar werd aangekeken. Maar dat is ook best logisch. Als je als eerste met wat begint, dan is iets nieuws. Mensen zijn daar toch een beetje achterdochtig aan en hebben zoiets van dat willen we eerst proberen. En het wijndomein zelf is ook steeds groter geworden. Ja, het wordt steeds groter. We hebben afgelopen jaar beneden aan de berg ruim 2,5 hectare aangeplant. En we gaan volgend jaar, voorjaar, gaan we 4,5 hectare extra aanplanten. En dat brengt het totale areaal naar ongeveer 19,5 hectare toe. En vanaf de Apostelhoeve dalen we af richting Hoeve Nekum, de volgende stop op onze route. Matt, we zitten hier op een prachtige locatie. De druiven die laten nog even op zich wachten. De bloesem staat in ieder geval prachtig in bloei. Hoe lang maak jij hier al wijnen? Ik ben al ruim 30 jaar bezig. In 1988 ben ik begonnen met het aanleggen van de eerste wijngaarden. En sinds 1992 dat onze wijngaard eigenlijk in productie is. En hoeveel hectare wijnranken hebben we hier dan staan? Ik heb nu ruim 6 hectare wijndruiven. En hoeveel flessen levert dat elk jaar op? Dat ja, 40.000 flessen ongeveer. Het varieert nogal wat van jaar tot jaar. Het jongste gedeelte is nog niet in productie. Dus als alles uiteindelijk allemaal in productie is, zullen dat op 50.000 flessen per jaar. In het centrum van de stad vinden we vervolgens de oudste wijnkoper van Nederland, Thysse Wijnkopers, met een leuke verrassing in de stadstuin. In deze winkel staan ongeveer 350 tot 400 verschillende soorten wijn. Allemaal op regio ingedeeld, op land ingedeeld. Uit verschillende hoeken van Europa met name, een klein gedeelte nieuwe wereld. Maar de basisbuurt is Frankrijk, Italië, Spanje. En daarbij ook iedere keer het schap Nederlandse wijnen wat groter wordt. Want dat is de afgelopen jaren tamelijk een groei doorgemaakt. De Nederlandse, maar met name ook de Limburgse. Zeker de Limburgse wijnen maken een enorme opmars. Wij zijn ooit begonnen met uiteraard de wijnen van de Apostelhoeve. Ja, daarbij komt elke keer als ik iets ontdek op het gebied van die Limburgse wijnen, ja, dan komt er een klein stukje bij. Zijn we dan bij de wijngaard. De kleinste omringde van Nederland. Ommuurde, stadswijngaard. Ja. Hoe groot is de wijngaard? Ja, het zijn ongeveer 150 stokken die er staan. En er zijn een paar soorten die bij elkaar zijn aangeplant. Dat is Regent, Doornveld en Pinot Noir.
Voor onze volgende stop zijn we in het bruisende Wiek in het hartje van Maastricht. We zijn sinds 2016 hier gevestigd als eerste urban winery in Nederland. In het trendy stadsgedeelte Wiek. Dus hierheen komen de druiven inmiddels van de wijngaard Raarberg en de wijngaard Pieter, landgoed Sint-Pieter. En de druiven worden hier eigenlijk van A tot met Z, van begin tot einde verwerkt tot eindproduct mousserende wijn. Ja, want jij maakt eigenlijk alleen maar mousserende wijn. Waar komt die liefde voor de mousserende wijn vandaan? En toen ik in mijn hoofd kreeg om mousserende wijn, of in ieder geval om met wijn te beginnen, toen had ik al wel natuurlijk kennis en ik dronk het al, maar ja, er werd weinig mousserende wijn gemaakt in Nederland. Er was één andere collega die maakte al mousserende wijn. Dus ik was relatief jong, op dat moment de jongste wijnboer van Nederland. En ja, ik dacht ik ga gewoon bummels maken, dat is gewoon hartstikke feestelijk. En ja, het wordt nu niet gedaan. Dus we hebben toen Chardonnay en Pinot Noir druiven aangeplant. Eigenlijk de druiven die ook in de Champagne-streek groeien. En we zijn eigenlijk in diepe gesprongen en we zijn gewoon begonnen met de aanplant van een wijngaard. En het zorgt ook voor dat het openen van het eerste flesje wel wat spannend is, kan ik me voorstellen. Ja, het is natuurlijk allemaal natuurlijk wat we doen. Het is een ambachtelijk product, hoe ze dat zo mooi noemen. Dus ja, het is altijd wachten tot het goed gaat. Ik zeg ook niet dat er nooit iets fout gegaan is hier. Dat geloof ik. Dus, maar nee, tot heden mogen we zeggen dat ons product goed in de markt valt. En we meerdere malen de prijzen gevallen tot een mooie mousserende wijn in Nederland. We zijn vorig jaar eigenlijk gestart. Toen hebben we de eerste 300 teststokken aangeplant en dat was een succes. En dit jaar zijn er 4500 ongeveer bijgekomen, Chardonnay en Pinot Gris. En ja, het is altijd mijn droom geweest om een eigen wijngoed te starten. Naast het restaurant wat ik nu heb, waar ik heel trots en blij mee ben, wat we daar dagelijks doen, is het gewoon een hobby en ook een passie om daarnaast mijn eigen wijn te kunnen serveren. En vanaf dat moment kunnen we die wijnen ook hier op deze plek met dit uitzicht proeven? Ja, we hebben een terras gemaakt van 27 bij 12 bovenop. Dus je kijkt over het hele Maasdal heen. Dus je ziet ook Genk liggen, Riems, Maastricht natuurlijk prominent in het midden. Ja, en dus we gaan nog wel wat diners organiseren, wel op Italiaanse wijze. 1 lange tafel, 1 groot feest, lekker eten, gezelligheid, mooie wijnen. Ja, dat is wel een droom om dat hier te mogen doen. En onze voorlaatste stop voordat we terugkeren naar Château Neerkan is Wijngoed Slavante, waar ik heb afgesproken met Nadine. Ja, deze wijngaard komt uit 1967, dus die is nu 54 jaar oud. En ik geloof dat de wijnranken, of je hebt in ieder geval ook wijnranken staan die dan al net zo oud zijn. Ja. We hebben vooraan de oude dametjes staan, dat noemen ze de vieille vigne. Dat zijn eigenlijk de dikkere stronken die je ziet, die al een beetje geleden hebben, die staan hier nu 54 jaar. Vroeger zijn we begonnen hier met Müller-Thurgau, Riesling en Pinot Noir. En een ras dat je nu ook heel veel ziet in de regio is Auxerrois. Dus daar zijn we mee begonnen om dat aan te planten. En de Sauvigny Gris is ook een ras dat we nu vooral op het bovenste deel gaan proberen. Dit is begonnen als experimentele wijngaard en zo willen we het ook houden. We willen lekker blijven variëren, maar wel het oude respecteren. En dat laat ik ook nog graag zien. En zo'n hele dag tussen de Limburgse wijnen sluiten we uiteraard af met een glaasje Limburgse wijn en een typisch Limburgs gerecht op het terras van Château Neerkan. Tot volgende week.